Een lepper kan weest meidje toch verder te springen als de drompel afstaan. In het geval van de jongens leidt die drompel op 12 meter. En Sietse Bokma lept hier 15 meter 84. Een aardige winst voor de jongens van Friesland. Maar de Hollandse jongens die ken ik aardig leppen. Erwin Timmerarens, de kopman van het Hollandse kamp, die gaat een meter verder. 16,84. Maar de jongensgroep van Friesland wint, want Haaien Galema leert 15,87 en zorgt voor een verschil in de plus van 1 meter en 1 centimeter. De junioren van Holland die beginnen heel aardig. Daar is kopman Wilco van Ameringen direct goed voor een dikke 18 meter sprong, 18,03. Wat kan de kopman van Friesland daarin oorzetten? Elwin Vonk. Een IPR van 54 zette de del in het heidenskip. Op de twakam komt er net verder uiteindelijk als een goede 16 meter. De drompel bij de junioren leidt op 14 meter. Dit is Geert Pieter de Bruin. En die leert zijn beste sprong komt hier ta 17 meter 31. En de juniorengroep neemt een voorsprong van haast 3,5 meter. Gelukkig voor Friesland is Age Hulde nog in de strijd. En die pakt een heel lijn waarom in zijn laatste sprong 18 meter 47. Maar de juniorengroep verliest maar 1 meter 58 verschil. En wat kan de vrouwen? Dimfie van Rooyen, de kopvrouw van Holland, die zet voordadelijks 15 meter del en wint dan direct 3 meter voor de vrouwelijke categorie. En die categorie is op dreef. Carina Den Hartog. Nog neer wie ze 40 als 14 meter. Maar hier komt ze daar 14 meter zandje. En de Hollandse vrouwen staan in de tussenstand gewoon 2 meter voor op de Friese vrouwen. Maar in de allerlaatste ronde, Anne-Jet Leijenaar. Die is echt in vorm. 15 meter 61. Een skoonsrecord, een seizoenrecord. Maar nog altijd de voorsprong van de Hollandse vrouwen. Maar daar is Hiske Galema en ook die stekt in een hele sterke vorm. Want 15 meter 57 betekent dat de Friese vrouwen winnen met een verschil van 24 centimeter. In totaal staan de Hollanders Liekwols naar 3 klassen nog altijd voor. Isbrand Galema bij de topklassers zet mij 1893 de trend in voor een goede race. Bart Hellemold, die had in zijn tweede sprong een hele vieren. 1991. Dan begint het er aardig op de liedje van Friesland. Het antwoord van Jacco de Groot is goed. 19 meter 25. En dus is Holland nog altijd in de race. Theo van Koten, de veteraan uit het kamp Holland. Ook die is nog steeds in vorm. 19 meter 10. En dus moet in het allerlaatst van de wedstrijd beslikken worden wat de nieuwe winnaar wordt. En die beslissing neemt Theo's Hopma. Want die komt tot een prima prestatie van 1983. En uiteindelijk wint de seniorengroep met een verschil van 8,60 meter. En dat levert Friesland de beker op. Vandaag verloren we met 8 meter. Maar ik heb bijna nog nooit meegemaakt dat we met 8 meter verloren. En dat het zo spannend bleef tot het laatst toe. En nou ja, ik heb ook het idee dat de Friesen ons soms nodig hebben, de toppers, om het beste in zichzelf naar boven te krijgen. Dat is vandaag wel gebleken. Want het was hoe dan ook, denk ik, voor het publiek een aantrekkelijk schouwspel. Eindstand 393 meter zandig voor Friesland. 8,23 meter verschil. Een twakkamrecord. En dat kwam mij terug het seizoenrecord van Anne-Jet Leijenaar. Het jou toch een soort gevoel van ja, ik doe hem mooi. Vorig jaar ging ik wat minder en dan kun je toch nog voor jezelf. Natuurlijk weet je dat wel, maar dan komt het er op zulke momenten uit en daar ben ik wel heel blij mee.